in het grote boek. Oh jawel, ja. Want hij is zijn tas vergeten. Nou, heden, nou, dat is ook wel wat. Hoi. Hoi. Geweldig. De meesten zijn altijd mooi goed op de skik. Vooral in maart. Dan iedereen die is de jest en de winter wel beu. Die willen wel even uit. Nee, ik ben blij dat we weer los kunnen dan. Ja. Even een rondje Alregeersa en dan weer Bron heen. Ja. We hebben juist een aardige gies gemaakt, dus nou even wat kwaad en maar buus leeft niet. Nou, jonge golden toch? Ja, daarom ja. Daarom. Komt het dan altijd goed uit? Dat de meesten bellen? Net altijd. Net altijd. Nee, soms dan heeft ze een krijg in een putje of zo. En ja, dan er moet altijd wel even normaal passen worden. Dus dit gaat dan altijd wel voor wat dat betreft. Het is net een hele afwisselende route, hè? Zo'n onwisselende route. Nee, het is wel heen en weer, hè? Ja. Ja. Maar dat verveelt nooit? Nou, als het 10 uur eigenlijk kort doorst, ja, dan krijg je het woord het heen en weer van. Ja.